Dat beloof ik en mogen Allah mij helpen. Bismillahirrahmanirrahim. In de naam van Allah, de Barmhartige, de Genadevolle. De prachtige islam is de innerlijke en uiterlijke overgave aan de gehoorzaamheid van Allah. Waarbij men geen deelgenoot toekent aan deze geweldige God. Met als drie bronnen het boek van Allah, de manier van de laatste profeet, sallallahu alayhi wasallam, vrede zij met hem, en de uitleg van zijn metgezellen. Ik geef antwoord op uw vraag, maar ik geef dat op mijn manier. Of u wacht totdat ik uitgesproken ben, en ik heb u ook korte antwoorden gegeven, of ja, dus of u laat mij antwoorden, nee. Of we gaan naar de rechter. Als deze meid een vader heeft, dan kan deze vader haar zelf huwen. Ik vind het een beetje schofterig wat u doet. U wil niet luisteren. Dus als een vader tegen haar zijn dochter zegt, en tegen haar vriend of verloofde zegt, ik heb jou weggegeven aan hem, is dat strafbaar. Ashhadu an la ilaha illallah, oftewel ik getuig dat er geen God is behalve Allah, en ik getuig dat Mohammed zijn boodschapper is, dan betekent dat jij als moslim ook gehouden te hoort te worden of te zijn aan de wetgeving van Allah. Podcast.